naar het Cambuurstadion. Daar krijgt wat meer fans, een peer duizend, om de spelers te stiepjen voor de Friese derby. Netjes tegen de minder resultaten van dit seizoen hebben de fans wel vertrouwen in de wedstrijd tegen Sportclub Heerenveen. Verleden jaar stond hun in een nederklets. En wij stonden een beetje boven hun. En toen hoorde je niemand. En nu zitten wij weer in een nederklets. Maar het tij zal keren. Cambuur, hè? Cambuur. Ja. Dat komt goed, man. Ja, geen probleem. We verliezen net. Ik zal net zeggen dat we winnen, maar we verliezen net. Toen heb ik een goede pot zien litten. Dus waarom kan dan morgen net dan? Ik ga er niet heen. Want als ik een boom was, wou ik er niet eens staan. Dan wees dat wel genoeg. Van meerdere spelers wordt het haar eerste Friese derby. Zelfs voor Remco Balk en keeper João Virginia. It's the first time I see support like this, especially in a training session. It was something really special to witness, and to be there in the pitch was really emotional. Ja, het leeft bij ons in de spelersgroep natuurlijk ook heel erg. En we willen deze heel graag winnen. Dus ja, we willen gewoon 3 punten halen. En dat moet met vechten, voetballen en goals maken. Na alle gedachten speelt het Cambuurtje Heerenveen weer in het 4-3-2 systeem. De Friese derby is de laatste wedstrijd van interim trainer Pascal Bosgaard. Daarna neemt de coach George Ulte het roer. Dit zijn wedstrijden waar het om gaat. Dit zijn kom je de clichés natuurlijk, de krent uit de pap, de kerst op de taart. Maar het is echt zo. Je merkt gewoon hier in Leeuwarden dat je gewoon heel het jaar hieraan herinnerd wordt. En dan is het extra mooi dat uiteindelijk zo'n wedstrijd plaats mag vinden. We have to win at DKV. How do you say Heerenveen? DKV. Thank you. Good luck tomorrow. Thank you well.